Tool 1, single strokes. Applicatie 1, accent op de snare drum. Wat je kan doen om je single strokes wat interessanter te maken, is dat je bijvoorbeeld begint zachtjes op de snare en je gaat accenten leggen op verschillende plekken. Je kan daarvoor alle 16e verschuivingen oefenen. Dus de eerste 16e, de tweede, de derde, de eerste, tweede enzovoorts. Dus 1 nootgroepen, 2 nootgroepen, 3. En daar combinaties mee maken. En wat je kan doen is bijvoorbeeld iets als dit. Dan wordt dat iets interessanter als je daar natuurlijk een bepaalde context aan geeft. Dus bijvoorbeeld een hi-hat laten lopen of een groove te voorspelen. Of gecombineerd, waardoor je wat meer hoort hoe het als fill uit gaat pakken. En ik doe het met een groove en dan meelopende hi-hat op de kwartnoot. Let hierbij goed op dat je gebruik maakt van de upstroke voordat je een downstroke accent geeft. Dus je krijgt eigenlijk... Dus je trekt hem er als het ware uit. Op het moment dat jij hier speelt, daar gaat hij omhoog, daar geeft het accent. Oké, de tweede applicatie met de single strokes zou kunnen zijn dat je de accenten die je op de snare drum speelt, en als je daar wat vrijer in gaat voelen, is dat je de accenten gaat verplaatsen naar je toms. Eerder zei ik al dat je dan goed moet opletten dat je dus de upstroke voor de downstroke speelt. En dat wordt hier heel belangrijk, want je wil eigenlijk dat de snare fluisterzacht is en mooi zo'n bedje van ghost notes weergeeft en dat de toms eruit knallen. Ik geef een voorbeeld. Ietsje sneller. En ook dat ga je weer in een groove oefenen. Het is altijd handig om daar een metronoom bij te gebruiken, omdat je dan wat meer voelt waar het zit, ook qua timing. Ik ga weer een voorbeeld geven met een groove. En zodra de fill start, laat ik de hi-hat lopen in kwartnoten. Derde applicatie voor de single strokes zou zijn dat je hetzelfde verhaal wat je op de snare en op de toms hebt gedaan, is dat je het verplaatst naar je cymbals. De moeilijkheid hierbij, of de uitdaging eigenlijk, is dat je elke keer als je een cymbal raakt, doe je er een bass drum bij. Dan zal dat voor de rechterhand vrij makkelijk zijn, omdat de meeste drummers dat gewend zijn. Links wordt wat trickier, dus kijk of je daar jezelf kan uitdagen. Ik geef een voorbeeld. En ook dit is natuurlijk goed om in time te oefenen en te zorgen dat je het in de praktijk kan toepassen. Dus wederom, een groove. En ik speel de hi-hat in kwarten. Ik zal een iets sneller tempo voor wat afwisseling.
Op het moment dat dit loopt, zou je kunnen zeggen, ik ga naar de volgende applicatie. De vierde applicatie van de single strokes is dan ook de accenten op de cymbals met een bezem erbij. Maar daarna speel je met de andere hand een accent op de snare. Kortom, je krijgt dit. Of vanuit links. En in zijn geheel zou het kunnen klinken als dit. En wederom, doe het altijd in een setting dat je het live kan gebruiken. Dus oefen het met een groove. En dan zou je kunnen zeggen, als je alles bij elkaar gooit, dan zou je dus een drumsolo kunnen starten met één tool en dat is single strokes. Mijn allereerste drumsolo ooit toen ik 16 was, was alleen maar single strokes. Meer dingen had ik toen nog niet in mijn spel zitten. En toch kan je er al een heel mooi verhaal mee maken. Ik ga daar een klein voorbeeld van geven en dan hoop ik dat het inspireert om zelf ermee aan de slag te gaan. Dat was tool 1, single strokes. En als dit lekker loopt en je voelt dat je het kan gebruiken en daar vrijheid in hebt, dan nodig ik je uit om naar tool 2 te gaan kijken.